De Bond van Penitentiaire Ambtenaren heeft de sit-down-actie die vanaf maandag werd gevoerd opgeschort. De Bond geeft de overheid tot 5 mei de ruimte om de betalingen volgens de nieuwe loonreeks en de overbruggingstoelage in orde te maken. Volgens Bondvoorzitter Max Breinburg heeft het ministerie verzekerd dat de betaling uiterlijk morgen zal geschieden. Breinburg heeft de leden daarom gevraagd om even geduld te houden. Net voor 10 uur hebben we dus een verklaring ontvangen vanuit het ministerie. Waarin ze in elk geval aangeven dat de gelden 30 gestort worden. In elk geval, laat me zeggen dat het 30 wordt afgewerkt. Begrijpt u? Dus we hebben een nieuwe verklaring gekregen vanuit het ministerie. En aan de hand van dat schrijven, dus nu is men op weg naar de inrichtingen om de mensen dus voor te houden. De inhoud van dat schrijven en aan de hand van de mensen aangeven. Denk ik dat de actie waarschijnlijk opgeschort wordt. U zegt waarschijnlijk, dus u bent nog niet zeker? Niet wat ik weet. Dat is een de vakbond bestaat uit leden. En de leden moeten gezamenlijk met het bestuur het besluit nemen, toch? Maar voor wat het bestuur betreft, denk ik... Als het aan het bestuur ligt, dan denk ik dat we op kunnen schorten. Want het ziet er goed uit als ik zo dus dat schrijven heb gecheckt. En ik heb die inspanning gezien, die ben ik gebleven op het ministerie. Max Breinburg van de Bond Corps Penitentiaire Ambtenaren Suriname. De sit-down-actie die vanaf maandag werd gevoerd, is vanmorgen opgeschort.